vibration lezen voor sun, moon en rising. Absoluut die mensen. En jullie zijn de mensen die is geboren november en 29 november tot en met 17 december. So, alle mensen die is op 29 november tot en met december 17, this is the energy vibration lesson voor jullie. Voor jullie hebben die energie van de acht van staven, heel veel boodschappen komen binnen voor jullie. De week begint van de 19 tot en met 25. De energie van de week is de energie van de zon. Het is een positieve week voor jullie, zeer positieve energies. En de energie van de zon brengt heel veel nieuwe mogelijkheden in je leven. Als we gaan even verder en we gaan even bekijken, de zodiac energy is emotie en is goed emotie. Dus het is een positieve week. Heel veel informatie, heel veel connectie met geliefden, heel veel mensen. Ik zie heel veel mensen gaat even connecten met elkaar via text message, WhatsApps, e-mail, telefoon. And that sort of a thing, and is zeer positief. Dames en heren, we gaan even in je lezen bekijken. Daar is een situatie waar sommige van jullie is weggelopen van een situatie. En daar jullie gaat even weglopen van de situatie. En ik ken, dit is voor sommige mensen en werkgelegenheid en dat soort van dingen. Als je weglopen van deze situatie, daar komt nieuwe liefde binnen voor jullie, oké? Dus whatever de situatie is, ik ken een relatie dat je gaat weglopen van en daar komt een nieuwe liefde in voor jullie en het wordt goed. Dinsdag heb je de energie van de vuur, de energie van de vuur. En op dinsdag heb je mee te maken met conflict, oké? Whatever the conflict is, die conflict komt van door en de conflict krijg je geen regrets from. De conflict is gewoon daar om een situatie best wel op te lossen. En dat heeft mee te maken met een ex-supervisor of je supervisor of je boekenleider of dat soort van ding. Ik zie voor veel mensen die studeren, heb je best wel deze situatie met de mentor of zoiets, oké? Sommige mensen op donderdag hebben mee te maken met een heel low energy, 3-dimensional persoon of situatie. En heel veel van jullie hebben situatie mee te maken met je ex-boss of ex-werkgever, dat soort van ding. Ja? Maar het is een vorm van jaloezie. Het is een vorm van dat diegene realiseert dat u bent beter at je werk dan ze. En dat jij heeft best wel een snelle begrip van heel veel dingen. En zij niet. Dus ja, ze voelt zich op zijn tenen getrapt. Dat soort van ding. En ja, het is een situatie waar sommige mensen zijn zeer gevoelig. En ik zie dat oude mensen wil proberen onder de jonge mensen even onder de voet te houden en dat soort van dingen. Omdat ze realiseren dat soms denken ze dat, ja, ik weet zoveel en ik ben zo intuïtie en wijs. En dan iemand komt binnen, dat laat je even zien dat je weet eigenlijk niks. En voor oude mensen over de leeftijd van 50, 55 en dat soort van ding, die vinden dat niet leuk. Maar in deze situatie, het was een situatie dat ze iemand wordt een gevoel alsof ze was op de tenen getrapt. En dat was niet de bedoeling. Het kan gewoon op een manier waar
Sommige van jullie is, omdat jullie zijn die observatie, jullie gebruiken alle 4 energies, dus jullie zijn heel veel sneller en breed denkende dan onder mensen. En het is een sens van op de tenen getrappen door misschien je hebt gezien dat een situatie is niet goed en je boss, supervisor of begeleider die vindt as if je hebt op zijn voet getrapt en dat soort van ding. Dus het is best wel in de sens dat daar zit een soort van spelen en het is een situatie waar iemand dacht dat ze worden onderzocht en probeer je even tegen te werken of uit te werken. En ik zal zeggen, het is best wel goed. Misschien vind jij dat, ik heb wat verdiensten kunnen verloren, maar eigenlijk is het best wel goed, omdat het gebeurt in een eerder stadium of het gebeurt nou. Dus dat je weet dat dit is niet de organisatie voor jou en dit is niet de mensen dat je moet even gaan werken. Iemand heeft wat gedaan in de organisatie en sommige van jullie is in aanraking of werk in een organisatie met mensen. En het is as if je bent in de organisatie en je begint dingen op een rij om te zetten, maar iemand is geschuldigd of is geschuldigd over iets. En doordat de persoon is geschuldigd over iets, ze wil je even uitwerken voordat jij hebt gezien wat is gebeurd. Dus die persoon probeer je even uit te halen en have gewoon leugens en dat soort van dingen. Dus het is een situatie waar je ziet, dit is gespeeld. En het is best wel goed omdat je realiseert dat dit is niet voor jou. Je realiseert dat dit is niet de organisatie, dit zijn niet de mensen dat ik wil. Omdat iemand heeft een geheim, iemand heeft wat gedaan en ze wil niet dat het uitkomt. Dus ze proberen uit te werken. Maar wat ze zit aan mij om te laten zien is dat iemand van ogen op gaat even realiseren wat is gespeeld. En gaat maatregelen nemen. En zoiets als die vrouw realiseert, dus het klopt niet. Dus ze probeert de vrouw even uit te halen omdat ze heeft iets te verbergen. En dan en wees voorzichtig, want die persoon gaat iemand van ogen op ga je terugbrengen. Iemand van ogen op realiseert wat is gespeeld, omdat ze realiseert dat je supervisor is niet eerlijk. Omdat ze realiseert dat apparently kom je achter iets en de supervisor wil dat niet uitkomen. En ze heeft je gewoon willen weg. En dan ze gaat je over de supervisor nemen, maar niet van in de organisatie te werken, maar buiten de organisatie te werken om bepaalde dingen om te controleren. Dus, omdat ik zie dat iemand van ogen op weet dat je bent goed met wat je doet. Ze hebben waardering over jou. Maar er is iemand die je werkt met in een office. En die vrouw is die dove. De vrouw is echt de dove omdat de vrouw had bepaalde dingen gedaan. En ze wil niet dat de ogen op komt achter de situatie. En ze heeft iets gezegd dat is niet waar. En probeer je om te zeggen dat je hebt op haar tenen gestapt. Maar iemand van ogen op denkt, nee,
Dat geloof ik niet. En iemand van ogen op gaat de situatie even in de hand nemen en even bekijken. En die persoon realiseert dat is iets wat ze wil niet dat je achterkomen en dat is waarom ze proberen je uit. Maar weet je, is zoiets is, je bent oud of ze wil je naar een andere afdeling sturen of dat soort of ding. Maar iemand van ogen op zit het te bekijken, omdat iemand van ogen op denkt, hey, dat klopt niet, omdat de vrouw is heel goed, de vrouw ziet dingen heel snel. Dat betekent dat deze persoon, de supervisor van de persoon, heeft iets gedaan en ze wil niet dat het boven water komt. En dit is waarom ze wil de vrouw daar niet, vanwege dat de vrouw gaat dit even zien. Wauw. Wauw. En sommige van jullie hebben het gevonden, van jullie hebben het gevoeld dat diegene is die persoon, omdat je hebt gezien en jullie zijn zeer slim, omdat jullie hebben deze situatie gezien. Omdat jullie realiseren dat iets klopt niet. En diegene van boven, omdat daar zitten twee personen van boven, dat even gaat dus realiseren, gaat even samen hierover praten. En die gaat even jou onder de arm nemen en zegt, luister nou, zullen wij dus even zo gaan afspreken. Maar wij willen dat jij even controle over dit hebben. En kijk eens, want we verwachten iets, maar we willen dat jij het gaat. Want je begeleider of je supervisor, die zit dingen om te doen, dat is niet door de bogen. En zij dacht dat jij hebt daar achter gekomen en achter gezien, maar jij wil gewoon je werk aan het doen en je realiseert dat er is bepaalde situaties niet daar. En whatever de situatie is dat, is dat mensen gaan daar beginnen om te kijken, omdat het zoiets is, de mensen hebben zoiets is als jij die weet en hebt gezien, iemand van ogen op. Dat is jouw baas, maar zij vindt dat jij praat met bovenop en niet met haar. En dat voelt ze niet goed. Dus ja. Maar ga even verder. De liefde. De mensen tussen de leeftijd van 18 en 30 is een positieve week voor jullie. Eind van de week op zondag kom je tegen een geliefde. Deze persoon kennen iemand van uit de organisatie dat je hebt leren kennen. Wil je uitnodigen, dit is iemand van een paastrelatie, wil je uitnodigen voor, weet je, een gezellige etentje, dinner of zo, even te connecten met. En dan, er is zoiets als een liefde connectie, het kan een soulmate connectie en dat soort dingen, dat gaat uitkomen. Dit is voor de dames en mannen tussen de leeftijd van 18 en 30, oké? Dus als we gaan even kijken en we gaan even bekijken, voor sommige van jullie, een oude liefde komt terug in je leven. En dit is een relatie dat je heeft. En ga voor het. Ga voor deze relatie. Het is iemand dat sommige van jullie hebben ontmoet een tijdje geleden. Of het kan ook voor een week. En de relatie was zo intens. Maar op de eerste momenten dat jullie hebben elkaar ontmoeten, jullie realiseren dat daar was best wel een positieve connectie. En whatever de situatie is en whatever dat is gespeeld, jullie hebben realiseren dat daar is meer dan beneath the eyes. Dat betekent dat jullie hebben een zielconnectie.
Een van jullie have a family, maar het is as if er is geen meer gevulling van de family. En een die jullie allebei hard gaat voor elkaar. En diegene gaat je uitnodigen voor een diner of uitstappen. Jullie gaan even connecten met elkaar. Jullie gaan even voelen dat, dit is degene. Ik heb het eerder gevoeld en nu voel het again. Voor sommigen van jullie, je hebt deze persoon een jaar geleden ontmoeten. De relatie was intensief. De relatie laatste week. Voor sommige mensen een jaar, maand voor sommige mensen. 6 maanden voor sommige mensen. En dan was het uit. Zonder om niet echt een reden. Ik voel voor de mannen, die relatie was zo intens. Dat de mannen denken, ik heb een ander leven. En dan kom ik tegen deze persoon. Diegene komt terug in je leven. Je krijgt veel belletje, veel tekstmessage, veel connectie met deze persoon. En ik zal zeggen, ja, ga voor het. Heel veel mensen willen weten als die wil terug met zijn liefde. Ja, als het is een soulmate connectie, zoiets als dit. Omdat deze persoon heeft echt de gevoel dat dit is degene van mij. Ik voel het. Het is alsof je eet dezelfde dingen, je bestelde hetzelfde dingen. Je bent zo connected met elkaar, maar het is van een ziel. En dat heeft hij nooit gevoeld. En dan begint hij te realiseren dat wat hij in zijn relatie nou heeft, is niet wat hij wil. En wat hij heeft met jou, dat wil hij best wel hebben. En deze persoon is weggestopt, achteruit gestapt van wekens, doordat die gevoel wat hij had was zo intens. En nu gaat hij even terugkomen om te connecten met jou. Oké. Ik heb net gezegd over wat plaats is op de workvloer gebeurd. En dit is precies wat is op de workvloer gebeurd. Het hoeft niet 2 verschillende kleuren, maar het is mensen van 2 verschillende posities, 2 verschillende cultuur, 2 verschillende sociale gelegenheid. En die ander gaat even kijken om te zeggen, luister, ja, ik ben het, you know. En jij bent gewoon normaal, een little black cat. Maar whatever de situatie is, je hebt op iemand tenen getrapt en dat is wat is gebeurd. Maar maakt niet uit. Abundantie komt binnen. Financiële abundantie komt binnen en dit wordt zeer positief. Maakt niet uit wat is hier gespeeld. Mensen van bovenop gaan dit even zien. En je wordt gewoon gewaardeerd voor de werk dat je doet. En maakt niet uit voor de rest. Je gaat even, als ik heb gezegd, iemand gaat even contact op met jou nemen voor de mensen die was, weet je, slecht behandeld door een werkgever of whatever, een supervisor of dat soort of ding. En die gaat je even iets beter gaan geven, waar je hoeft daar niet, maar je zit een situatie te controleren, oké? Dus ik moet zeggen, bedankt voor de terugkomst. Namaste.